Tenminste, ik wil dat je dat hek overgaat. En 3 pingwinks van mij haalt. Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op Kefreis, mensen. De enige echte. Ik ben hier, zoals je misschien nog kan zien, in Energielandia. Ja, jullie hadden het al kunnen verwachten. Ik heb het gisteren natuurlijk in de Legendia vlog gezegd. Energielandia, ik ben weer terug. Zoals beloofd, want ik had vorig jaar al gezegd van volgend jaar wil ik hier sowieso terug naartoe. Uiteraard, Energielandia, mensen, wat een prachtig park is dit. En ja, ik heb één heel groot pluspuntje op dit moment, waar ik vorig jaar zo enorm teleurgesteld over was, is me dit keer wel gelukt, namelijk omdraaiend filmen. Dus eindelijk krijgen jullie een Energielandia vlog te zien, waarin er allemaal omdraaids inkomen. Niet met een bandje, maar wel met de chest mount. En ik zal het even laten zien, mensen, want je moest dus, en vorig jaar mocht dat dus niet, want vanwege de veiligheid of zo. Je camera laten checken bij de security. Nou, ik heb hier dus een stickertje gekregen en dat stickertje zorgt dus voor, ja, dat dus is goedgekeurd. Zo, security ging helemaal aan je camera zitten. Echt alles ging die controleren. Echt heel specifiek ging die alles controleren. Of dat echt helemaal veilig was. Nou ja, dat is die. Dus we kunnen gaan, mensen. En het eerste wat ik ga doen is Sadra. Want ja, houd ze achtbaan. Vorig jaar was ik daar ook. En vorig jaar toen, ja, helaas, mensen, heb ik echt heel lang staan wachten voor Front Row. En uiteindelijk bleek dat dus gewoon voor niks te zijn geweest. Want ik wilde onride filmen en dat mocht toen niet. Dus ja, Front Row is wel leuk natuurlijk, maar Back Row is die leuker. Er is op dit moment wel één klein nadeeltje, mensen. En dat is dat het echt enorm mistig is gewoon. Ik weet niet of je een beetje de vlog kan zien, maar het is echt enorm mistig. Net ook al op de parking, dat zijn natuurlijk naast Hyperion. Nou, de halve baan zat gewoon ergens in de mist. Dus dat is wel een beetje jammer. Dus ik zou ook weer spectaculaire beelden kunnen opleveren. Want natuurlijk Sadra en Hyperion al die baan in de mist doen. Is ook wel weer een extra beleving, zeg maar. Ja, wat natuurlijk ook weer zo leuk is, mensen. En dat was vorig jaar ook toen ik hier was. In september is dat al. Hebben ze allemaal van die leuke pompoenetjes. Overal pompoenetjes. Jullie weten, ik hou enorm van Halloween. Dus dit vind ik ook hartstikke leuk. Het hele park staat vol met pompoenen. Nou, mensen, dat is lekker goedkoop tanken hier in Polen. Ja, mensen, hier staat Formula. En dit baantje is ook zo heerlijk, mensen. Het is eigenlijk het kleine broertje van Abyssus. De gloednieuwe achtbaan in het park. En dat wordt ook mijn eerste keer. Maar daar gaan we straks naartoe. Wat een heerlijk baantje is dit, mensen. Oh, mensen. En die groene is ook zo goed. Die groene. Dat is een hangende achtbaan. Ja, heel soepeltjes. Maar ik ben zo blij. Ik kan jullie vandaag gewoon overal in meenemen. Dus ik kan, ja, jullie kunnen alles vandaag gewoon lekker volgen met mij. Ja, mensen, en daar is hij dan weer, Sadra! En zoals je kan zien, het is enorm mistig. Daar gaat half de wolk in. Ja, en wat nieuw is, mensen, sinds vorig jaar, ze waren aan het bouwen. En kijk even. Oh! Hier in Polen gaan ze wel snel, hoor, met bouwen. Ja, dat is een mijntreinachtbaan, hè? Is het nou mijn trein of jouw trein? Ik vond hem zelf heel leuk. Nou, mensen, die gaat dus open in 2022. Dus ja, weer een reden om natuurlijk terug naar Polen te gaan. Zo, mensen, ik heb zojuist mijn tas in de locker gedaan. Dat moet je dus zo'n bandje voor kopen. Nou, dat is ideaal, kan ik je vertellen. Kijk, het kost wel iets van geld, maar je kan overal in het park gewoon je tas lekker in een locker douwen. Zo, mensen, goedemorgen. Jezus, ik heb net 4 ritjes gemaakt op Sadra en wat een fantastische baan is dit toch ook, hè? Ik heb 1 ritje meegenomen, ik zat wel ergens in het midden
ja, helaas nog geen frontseat. Daar stond een rij voor, dat was best wel lang. Ik denk dat er een rij van, nou, misschien 3 kwartier stond. En ik denk, ja, dat vind ik zonde, want ik kon letterlijk elke keer gewoon doorlopen voor een nieuw ritje zadelrij. Ja, dan ga ik natuurlijk niet wachten voor een ritje front. Dus dat ga ik morgenochtend doen. Morgenochtend zal het nog wel heel rustig zijn. Maar nu mensen, oh Zadra, ik heb echt waar, ik was even vergeten hoe goed deze baan was. Want ik ben meer positief dan vorig jaar, kan ik je vertellen. Was ik een beetje negatief in het begin en dat kwam omdat ik zo lang had gewacht voor een ritje frontro en dan uiteindelijk niet kon filmen. En op zich, ja, RMC's mensen zijn over het algemeen wel iets te overhyped, moet ik zeggen. Maar ik weet niet wat het is. Ik had net een paar ritjes en ik zat 2 keer toen ik in een backseat kunnen hebben. Heel veel geluk mee gehad. Je kan in principe niet echt je plaats kiezen, je moet maar net geluk hebben. Hoe dat precies in zijn werking gaat, dat laat ik nog later in de vlog zien. Maar ik had het echt, vorig jaar had ik dat niet. Maar als je hier die drop naar beneden maakt, mensen, en je gaat daar naar boven. Je hebt daar gewoon letterlijk eventjes, ja, niet zo erg als bij een legcoaster, maar je hebt daar heel even zwart voor je ogen. Alleen in die bocht. Ja, en dat maakt een achtbaan zo goed, mensen. En daarom, ja, ik ben echt wel heel erg positief over deze achtbaan. Ik weet zeker dat die ook hoger in mijn lijstje staat als vorig jaar. Of die beter is als legcoaster, of die beter is als Toron, dat weet ik nog niet. Daar moet ik nog wat meer ritjes voor gaan maken. Maar er komt dit jaar, mensen, komt er nog zeker een nieuwe top 20, top 30, weet ik veel wat, achtbanen die ik ooit heb gedaan. Ja, en deze staat sowieso in de top 10, dat kan ik je wel zeggen. Oh, maar echt even genoten hoor, mensen. 4 ritjes kunnen maken. En dat terwijl die maar met 1 treintje rijdt op deze rustige morgen. Ja, na 4 ritjes dacht ik van, ik wil nou toch wel heel erg graag in Abyssus, of hoe dat ding ook heet. De nieuwe achtbaan hier in het park. Dat is toch wel heel erg grappig, mensen. Ik zit hier even bij de souvenirs te kijken. En ze verkopen hier gewoon zakmessen. Gewoon in een pretpark. Dat heb ik nog nooit gezien. Ze verkopen zelfs Zadra powerbanks. Zo, maar mensen, eerst ga ik even lekker eten. Ik heb een lekker frietje gehaald met kip. Altijd goed natuurlijk. Ja, laatste tijd merk ik echt een beetje dat ik echt even goed moet gaan eten voordat ik attracties ga doen. Want oh, je voelt hem gewoon zoveel meer als je niet eet. Dus ja, even lekker eten. Om 10:30 ochtends. Zo mensen, dat was echt even heel erg lekker eten. En het valt echt wel mee, die prijzen hier hoor. Ik denk dat wat je net zag, die kip kostte rond de 6 euro. En de patat is echt gewoon 1 euro nog wat ofzo. Dat is echt bizar hoe goedkoop dat hier is. Dus ja, zo heb je voor 7 euro nog wat, heb je gewoon echt goed gegeten dat je ook echt vol zit. Nou mensen, het nieuwe gedeelte, Aqualantis. Nou, hier ben ik dus best wel hyped voor, want ja, hè, nieuwe achtbaan. Waar ik vorig jaar al in wilde, oh, daar gaat hij in de verte. Waar ik vorig jaar al heel graag in wilde. De baan was gewoon al klaar toen ik hier vorig jaar was. Alleen, ja, het gebied was nog niet af. En hij zou dus openen in 2021. Dus ja, dan moet je weer terug, hè. Vind ik ook zo erg. Maar ik ben wel echt heel benieuwd naar die baan. Ja, het is natuurlijk een multi-launch coaster. Ik hoop dat er een beetje airtime in zit. Ik hoop dat er misschien een beetje zwart voor je ogen hier en daar. Ik hoop dat de launches een beetje goed zijn. Het is natuurlijk een Vekoma baan. Dus heb je ook nog een of andere boomerang coaster. Ja, coaster credits, hè, zou je zeggen. Of het park doet het gewoon puur om de naam te hebben met de meeste achtbanen. Er staan letterlijk 2 van deze boomerangs nu in het park. Ja, wat moet je met 2 boomerangs? Nou, heb je ook zo'n ding zoals in Plopsaland, Moviepark? Ja, zo'n, weet je, nee, ja, vind ze niet heel erg bijzonder. Kijk, die in Hellendoorn daarentegen, dan praten we ergens over. Maar helaas, die is kapot, dat is een montrup, en... Is die kapot? Nee. Maar goed, mensen, dit is het nieuwe gedeelte en ik vind het echt prachtig. Qua teaming moet je hier eigenlijk niet zijn, wat ik al zei in Energielandia. Maar toch ziet het allemaal wel gewoon heel goed uit, hoor. Ik had eigenlijk 0 verwachtingen hiervan, maar het ziet er echt goed uit. Oh mensen, dit is echt een heerlijke baan. Alleen hoe die eruit ziet al. Fantastisch. Ja, dit is natuurlijk ook een beetje hetzelfde wat ik al zei als Formula. Alleen dit is dan de grote broer daarvan. Met 2 launches, grotere baan.
Ja, ik ben echt heel benieuwd. Abyssus, die kant op. Nou, zie je, lopen we helemaal om. Je kan hier ook crepes eten, lekkere pannenkoeken. Nou, ik heb al oh, hij is ook al dicht. Je hebt hier ook Aqualantis Grotto Expeditions. Eigenlijk gewoon een soort River Quest, Merlin's Magic River Quest in Toverland. Gewoon, maar dan de Armo-versie, want dit heeft volgens mij geen indoor gedeelte, niks. Het is gewoon een rondvaart eigenlijk door ja, dit gebied heen. Ah, en je kan hier ijsjes eten. Oh, ik kan het niet overslaan hoor, ik moet het even laten zien. Het ziet dat er goed uit, zeg, dat ijs. Maar ik zie geen citroen. Oh, wel citronen. Ze hebben citronen. Nou, één keer raden wat ik zo meteen ga halen. Een citronenijsje. Ja, toch mensen. Kijk even hoe dit eruit ziet. Ik vind het echt heel mooi. Abyssus. Ik laat me verrassen, mensen. Ik ben echt gewoon hyped gewoon. Wat een mooi gebied is dit, joh. Dat had ik echt niet verwacht, dat het allemaal zo goed afgewerkt zou zijn. Er zijn ook dingen, dat zie ik al wel, die wat minder zijn. Zoals deze geulen, die zijn gewoon geulen, noem je dat zo. Heel lelijk. Maar dit eromheen vind ik dan wel weer mooi. Al het water. Je hebt hier ook een fastpass. Ik denk dat ik daar even gebruik van ga maken, want ik zie dat er best wel... redelijk rijtje staat. Kijk, je kan dus met je ticket van het park kun je dus gratis gebruik maken van de fastpass. Maar dat kan volgens mij maar één keer per dag per attractie. Kijk hier. Please remember that you can use the fastpass option only once. Kluisjes heb je hier ook. Wachten is, maar ik heb toch maar gewoon de fastpass genomen. Voor 12 uur, dus over 10 minuutjes, kan ik gewoon eigenlijk vrijwel direct instappen. Dus ja, weet je, waarom ook niet? Heerlijk gaat er door die baan heen. Lekker smooth. Mensen, ik kom net voor de eerste keer uit. Abyssus, jullie het kunnen zien. Nou ja, kunnen zien. Ik zat echt op zo'n kutplek, mensen. Echt precies net niet vooraan. Gewoon het voorste bakje, maar dan op de tweede rij, weet je wel. Goed, je kunt natuurlijk je plek niet kiezen. Je wordt gewoon ingedeeld. En zeker als je alleen bent, dan zeggen ze, ja, ga daar nog maar naast zitten. Maar ja, ik vond het oprecht een hele goede baan. Het is niet zo'n hele krachtige baan, want ik wel een beetje wat meer van had gehoopt. Dat die wat krachtiger had geweest. Maar echt heel veel kracht zit niet in die baan. Kijk, de launches bijvoorbeeld zijn, ja, lijken wel van die Mac launches, weet je wel. Vooral deze tweede launch. Ja, kan je een beetje vergelijken met de Blue Fire launch. Zo'n gevoel. Is niet helemaal krachtig. Wel krachtig, maar niet zo krachtig dat je denkt van, oké, het is een soort rock'n'roller coaster launch. Of een Anubis the Ride launch, weet je wel. Nee, dat is het niet. Maar ik vind, gek genoeg mensen, vind ik die eerste launch hier, vind ik nog best wel grappig. Dat is een hele kleine launch dat. Ja, zo kun je het een multi-launch coaster noemen, maar het is een hele kleine. En dan dit beginstukje is nog best wel grappig met al die hobbeltjes en heuveltjes. En voor de rest, ja, die baan gaat maar door en gaat maar door. Het heeft inversies overal. Ja, ik vind het oprecht wel een hele goede baan hoor. Ik zou hem toch wel een 8 geven, zoiets. Ja, goede baan. Ik ga nog een keertje, want ik ben niet
Dit is 20 minuten wachten ongeveer. Als je daar staan op de grond, 20 minuten is te doen. Mensen, dat was weer Abyssus. Ja, ik zal jullie even snel laten zien hier hoe het eraan toe gaat. De capaciteit is hier zo verschrikkelijk goed. Hier stappen de mensen in. Nou, dan heb je hier dus daarboven heb je zo'n bord. En dat laat zien hoeveel mensen er nog door kunnen lopen. Voor de volgende mensen die kunnen instappen. Hier stappen de mensen uit. Ja, zodra deze mensen zijn uitgestapt eigenlijk, is het karretje alweer leeg en dat rijdt gelijk naar voren en dan kunnen de volgende mensen alweer instappen. Nou, er is ook één treintje op de baan. Oftewel drie treintjes op de baan. Ja, oftewel een hele goede capaciteit hier mensen op Abyssus, echt waar. Dus het schoot ook heel erg op. Ik heb denk vijf minuten in de wachtrij gestaan of zo. 5 à 10 minuutjes. Dus dat viel hartstikke mee. Maar dan kon ik gewoon dat ze hier wel echt lekker doorwerken. Moet je zeggen, dat doen ze hier echt wel heel goed in Polen. Energielandia sowieso. Gewoon, ze rammen echt capaciteit. En als bij Zadra is dat ook al zo. Ze, ook al is het heel rustig dan nog, zorgen ze dat het echt heel snel doorloopt allemaal. Ja, kijk mensen, dit is dus die Magic River Quest Star Ride-achtig ding geval. Ja, het is niet zo heel veel aan wat ik al zei. Er staat ook volgens mij letterlijk geen wachtrij voor. Volgens mij kun je er zo instappen. We hebben al een wachtrij voor status voor deze. Dat is die boomerang. Nou ja. Ik zou hem willen doen voor de coaster credit. Ik stap liever even een andere attractie in op dit moment. Nou, mensen daarachter zijn ze dus bezig met die nieuwe achtbaan aan het bouwen die volgend jaar 2022 open gaat. Dat wordt trouwens een heel nieuw gebied. Dus het wordt niet bij dit gebied getrokken. Dat zou ook wel een beetje raar zijn, denk ik. Een hele ander thema. Maar het is zeker niet het laatste gebied. Hey. Best op de plattegrond kun je het al een beetje zien. Dit is dus die mijntrein en dan hier komt ook nog wat. Ja, wat het gaat worden, ik heb nog geen idee. Maar ze zijn dus echt bezig met nog meer uitbreidingen. Nou mensen, hoe werkt nou zo'n Fastpass? Heel simpel. Is dat een tijd waarop je erin kan? Dat is over 20 minuten ongeveer. Nou, zo hou je dus een Fastpass. Wel een nadeel mensen, ik kwam pas om 13:20 in de attractie. En het is nu net iets over 12:30. Ik weet het nog van vorig jaar en ik was echt heel positief over deze attractie, nog steeds. Alleen, nu dat Abyssus is geopend, valt deze een klein beetje in het niets. En dat komt puur omdat dit echt letterlijk het kleine broertje is. En dat merk je heel erg, omdat ze
hele korte baan eigenlijk maar. Is heel kort maar krachtig. Abyssus is echt zeker dubbel zo lang, weet je wel. Dus ja, Abyssus is gewoon 10 keer beter dan deze. Maar kortom, het is ja een heerlijk Vekoma baantje. De launch is goed. Ik had een backroadje, lekker warm. Ik had een backroadje gekregen. Ja, dat is één groot nadeel nogmaals. Dat je hier dus nergens je plek kan kiezen. Dat is oprecht een nadeel. Dat karretje wordt gewoon ingedeeld eigenlijk. Ze laten een x-aantal mensen laten ze toe en die kunnen zelf hun plek wel kiezen. Alleen daarna moet je wachten tot de volgende mensen naar binnen mogen. Dus je mag absoluut niet bijvoorbeeld in de rij gaan staan voor backseat of voor frontseat. Waar dat wel kan is bij Hyperion en bij Sadra, daar hebben ze een aparte frontrow wachtrij. Dus daar kan je dan wel in de rij voor gaan staan voor de frontrow. Maar bij Sadra, nou, dat komt morgen wel. En Hyperion, ja, dat is ook zoiets. Daar moet je wel lang voor wachten. Want ja, dicht gaan hoeveel treintjes op de baan staan, maar vaak is het best wel lang wachten. Maar ja, als je een onderrijdje wil hebben, ja, dan moet je wel even wachten. Nou, ze zijn ook hier zijn ze bezig met een kraan. Ze zijn echt overal natuurlijk aan het bouwen. Dit park wordt denk ik echt nog, weet ik veel, dubbel zo groot hier ook. Ze hebben zoveel uitbreidingsmogelijkheden. Dat is ongelooflijk hier. De volgende attractie, mensen, wordt de Drakenrollercoaster. Nou, zoals je kan zien is een hangende achtbaantje. Echt oprecht een heel leuk baantje. Met een heupbeugel. En daardoor zit hij echt super lekker. Nou, ik neem jullie mee. Zit wel helemaal achteraan, zoals je kan zien. Mensen, dat was de Drakenrollercoaster. En zoals ik net al zei, is oprecht echt een heel leuk baantje. Ja, en het, ik denk dat hij hem zo leuk maakt omdat hij dus heupbeugels heeft. Door die heupbeugels voel je je heel vrij, zeg maar. Dus je hebt echt het idee alsof je een soort van aan het vliegen bent als je je ja, armen uitsteekt. Klinkt misschien heel raar, maar misschien begrijp je wat ik bedoel. De booster, mensen, staat ook nog steeds in het park. Het is eigenlijk ook bijzonder dat hij nog in het park staat. Ik had eigenlijk wel verwacht dat hij niet heel lang meer hier zou staan. Puur omdat, ja, waar vind je eigenlijk nog boosters in het park? Zeiknat hoor hier als je hier blijft staan. Ja, goed mensen, die booster. Echt heel leuk dat hij in het park staat, alleen ik ga er niet in. Want ja, de capaciteit mensen van dit ding is verschrikkelijk. Kijk, er gaan 4 mensen daarboven. Er gaan 4 mensen hier, oftewel 8 mensen per rit. Ja, dat is natuurlijk gewoon de capaciteit van 0 eigenlijk. Ik heb letterlijk zo'n booster gedaan in Skyline Park. Die vond ik wel heel leuk om te doen. Deze is ook echt heel leuk. Ik zie ook al, het is een hele goede booster. Maar ja, ik weiger om daar lang voor te gaan wachten. Vind ik een beetje zonde in zo'n park als dit, zeg maar. Kijk, want als je kijkt naar die rij mensen. Oh, dat is behoorlijk lang. Ja, en mensen, wat natuurlijk een hele leuke attractie is, is deze. Dat is zo'n over de kop boot ding, schommelgeval. En ik had het er gisteren over in de Legendia vlog. Maar deze is wel ietsje anders. Kijk, ja, deze heeft ook geen dak erboven, zoals je kan zien. Hier heb je zeg maar, niet zo'n dak boven je als dat je hebt bij, ja, bij die Legendia. Waardoor je met je hoofd zeg maar, tegen een kussentje aangedrukt wordt. Dus ja, deze is wel leuk. Maar volgens mij is die Legendia wel ietsje heftiger, moet ik zeggen. Maar dan nog, super tof dat zoiets in een pretpark staat. Wat ik net ook al zei, het zijn gewoon unieke attracties die je bijna nergens tegenkomt. Het Monster House, mensen. Nou, die sla ik over hoor. 10 minuten staat er. Nou, dan nog doe ik hem niet. Wat een armoe attractie is dit, zeg. Wil je nou zien hoe deze attractie eruit ziet van binnen? Nou, kijk even de vlog van vorig jaar. Het is echt armoedig. Als we het over heftige
park flat rides hebben, dan mag deze daar echt wel op één van de eerste plekken staan hoor. Want oh, deze attractie is zo heftig. Er zitten zoveel van die G-krachten in, daar word je gewoon bang van. Maar ik heb jullie dit keer mee kunnen nemen in de attractie. Maya nog wat. Een of andere El Condor. Met de treintjes van El Condor. Tenminste, de nieuwe treintjes van dit jaar. Die op El Condor staan. En ik vind het oprecht een heerlijk baantje om te doen. Je hoort heel vaak mensen zeggen, ja, onsoepel dit, onsoepel dat. Ja, deze is niet onsoepel. Hoe El Condor is, weet ik niet. Ga ik volgend jaar uittesten. Maar dit is oprecht een heerlijk baantje om te doen. Er stond ook echt maar een wachtrij van 5 à 10 minuten. Dus dat viel hartstikke mee. Kijk mensen, en hier staat de andere boemerang van het park. Het is wel anders gethematiseerd natuurlijk. Ik zou eigenlijk niet weten wat voor themadeel dit is. Het is iets met corona.
mensen, dat was de Hyperion. En oh. Ja mensen, ik was wel heel erg benieuwd naar Hyperion. Puur omdat ik hem natuurlijk vorig jaar gedaan. En dit jaar was natuurlijk Conda geopend in Walibi Belgium. En dit is een beetje te vergelijken, zeg maar, qua attractie. Het is natuurlijk een megacoaster. Ik ben normaal gesproken nooit zo'n hele grote fan van megacoasters. Maar deze mensen, die hadden mij vorig jaar echt de verwachtingen enorm overtroffen, moet ik je zeggen. Hier heb je een airtime, daar word je echt bang van gewoon. Conda heeft ook hele goede airtime. Ik moet zeggen dat Conda heeft op sommige plekken wel betere airtime als Hyperion. Alleen Hyperion heeft vooral de eerste afdaling. Dan maak je zeg maar nog zo'n heuvel en dan weer een afdaling. En dan maak je een soort dive drop heet dat. Nou, dat hele begin mensen, dat is zo fantastisch. En ik denk dat is uiteraard ook, dat is echt het beste van heel de achtbaan. En daarna is het wel een beetje uitrijden, moet ik zeggen, met Hyperion. Het is niet dat je daarna echt nog extreem veel airtime hebt. Je hebt wel wat airtime momenten, maar niet zo erg als bijvoorbeeld bij Conda. Dus ja, allebei de achtbanen hebben wel wat, maar Hyperion nu is dus echt die drop. Oh, het is echt, mijn beugel zit ook ietsje losser. Ja, dat is echt, je hebt echt het idee dat je je stoel uitgetrokken wordt en dat je bijna nergens zo erg als bij Hyperion. Dus ja, echt een hele goede achtbaan. Maar één nadeel mensen, ik had nog een fastpass voor Hyperion gehaald. Ik denk nou mooi, dan kan ik nu even een rondje zonder fastpass en dan een rondje met fastpass. Maar die fastpass, die zijn dus geldig vanaf 4 uur, tenminste hij was geldig vanaf 4 uur. En ik kwam aan om 4:10, nee te laat. Hoe lang is zo'n ding dan maar geldig? Echt maar op het tijdstip zelf of zo? Kom je ooit naar Energielandia en heb je zo'n fastpass? Ja, zorg ervoor dat je hem echt op het tijdstip zelf gebruikt. Dus ja mensen, we gaan weer door. We moeten door. De tijd vliegt voorbij mensen. Het is al 4:15. Ja mensen, wat wel heel jammer is, en dat was vorig jaar ook al zo in september, is dus heel dat waterpark dicht. Ah, jammer. Ik wilde er vorig jaar al naartoe en toen dacht ik, nou dat doe ik het volgend jaar wel, dit jaar. Helaas, weer dicht. Ook al dicht. Dat is allemaal. Blijft toch leuk hè mensen, dat Energielandia een park is met een van de meeste coaster credits ter wereld. En dit soort baantjes zitten er dan ook bij. Ja, weet je, ja, van die armoebaantjes. Zeer waarschijnlijk pas ik hier niet eens in. Kijk, daar ga je hem toevallig. Nou, ik zal er wel in passen. En wat is een heel ander baantje dit. Wauw, is dit ook een coaster credit? Ik ga stuk. Dit is letterlijk een rondje wat hij maakt. Nou, mij niet bellen. Nou mensen, we gaan in de Space Gun. Ik een Spaceman. Zien jullie dit mensen? Maximaal 1,95. Ben ik toch wel heel erg blij dat ik zeg maar 1 meter 2,93 ben. En hier nog net in kan. Oh, wat een armoewachtrij eigenlijk dit. Echt verschrikkelijk. Zo lelijk. Allemaal van die plastic Happy Meal pops. Oh, no.
mensen, en dat was een laatste ritje voor mij vandaag. Laatste alweer voor vandaag. Op Sadra, mensen. Heel mooi in de golden hour, zoals ze dat noemen. Ja, dat is echt fantastisch, mensen. Het is helaas, het is nu net over zessen. En het is, zoals je kan zien, net niet donker. Het begint heel langzaam aan het schemerig te worden. De lampjes gaan al wel aan daar op de Space Booster. Allemaal van die space attracties daar in de verte, man. Ja, over die over de kop dingen, space dingen gesproken. Ik vond hem best wel heftig, moet ik zeggen. Ik weet ook echt niet welke ik leuker vind, deze of in Legendia. Ik vind ze allebei net zo leuk, denk ik. Maar ze zijn wel allebei net iets anders. Ja, mensen, daarna ben ik naar de Abyssus gegaan. Die heb ik nog even twee keertjes kunnen doen. Dus in totaal 4 keer vandaag. Op Sadra in totaal 7 keer vandaag. Ik heb echt wel veel attracties kunnen doen vandaag. Er staat daar nog veel meer wat ik nog niet heb gedaan vandaag. Maar goed, al met al, mensen, heb ik heel erg genoten van vandaag. En dan wil ik het ook hierbij afsluiten voor vandaag. Doe dan ook van duimpje omhoog dan op deze vlog. En abonneer natuurlijk op dit kanaal. Abonneer ook even op Fools, mensen. Want we hebben nog hele leuke ideeën op de planning staan. Dus ik zou zeggen, kijk even de beschrijving, mensen. Tot de volgende video. En die zou morgen zijn, ook weer hier vanuit Energielandia, dag nummer 2. Dan zeg ik, tot de volgende video. Doei! Hier vanuit Energielandia, Polen. Oh ja, in Polen, verschrikkelijk die mensen.